Ja, daar ben we hoor. Jazeker. Ik heb geen idee wat we hier doen eigenlijk, maar we zijn bij NOF draait door. Het is nou echt, kist het zien, hier at de NOF. Hoe sick en het staat er nog op. Het is 22, ja zeker. 22 uur Alphen en we gaan er terug. Waarschijnlijk tot ergens zo'n uur vanaf. Dus hoe het alle komt, geen idee. Ja, niet leer. Ja. Nou, de boeter is te hut. Ik kies me hier met eerst aan. En fruit. En fruit. Oh, ja. Van Gaatse. Gaatse is ziek. Skande, hè? Gaatse is ziek. Gaatse van de eerste trein staan. Wetenschap gaat, hè? Ja. Is die op 50? Ja, het is hier echt gezellig. Even een rondje. Ja, hier ben ze nog even aan de oefening. Ze nog even spelletjes stellen. Het gebeurt hier allemaal live, dus dat is al leuk. Ben ik heel nieuwsgierig wie straks als eerste begint. Maar hou ik dan net regel al. Ja, ach, hier is iets. Is er koffie? Ach, koffie, altijd gezellig. Frikandellen, frikandellen, lekker dik met de vellen. Allereerst een handvol uitjes in een steetje overtwaan. Dan de spetten, mayonaise en een kwakkie rode saus. Samen flappen, dan pas happen, want er mag geen saus ontsnappen. Wat vind je van de maas? X is het lekkerst. En dit is ook X. Allerleukste nou. Je klikt je? Wij hebben er ook van gelikt. Crazy if you like. Maar dat gaat me niet passen. Oh, nee, doe maar die dan. XXL. Ja, hij wil eigenlijk niet hoor. Dus hij zegt op alles nee. jij aan? Hij zegt op alles nee. Ja, ja. In het midden? Ja, Ja. in het midden. In het bed nog? Oh, ik ben echt net van de pyjama's. Het is net van een pyjama. Ik ben net van de pyjama's. Het is al. Ja. Nou, dat denk ik Hans. Huppa. Korta. En wij doen wel even staan. Goed zo. Je dacht ook dat, ach, Hans zit daar alleen, een klein beetje in de studio. En die vraagt mij of ik dan een liedje kon zingen. Ach, wat leuk, wat Neem je gezellig. gitaar mee, dus Ja. er komen hier 10.000 gitaren. Ain't no sunshine when he's gone. It's not warm when he's away. Ain't no sunshine when he's gone. And he's always gone too long. Anytime he's been away. Beroemde plaats? Wat is een beroemde plaats? In Frankrijk. In Frankrijk. Parijs. Nee, Multa. Oh, sorry, ja, Multa. Ik moet even zo Aangeven. Oké, A. Ja. Je kwijt. Croissant. Croissant. Nee. Tot 12 uur ga je in de tier om een vestje te schreeuwen. Ja, iets draait door, dat maakt mij niks uit. Ja, ik ben heel nieuwsgierig. Maar viel wat opborrelen. Ja. De. Wat een A-momentje. Wat een A-momentje. Hans en Belgen. Dat wij dat bijvoorbeeld doen. Ja, ik weet niet wie de liedzanger is. Hij deed net lekker. Het is een... Het is een oom. Leuk zitten hebben de meeste kerst nog even. Hoi, Cesar. Ja, ja. Oh, if you fall, I'll fall with you. If you cry, I'll cry next to you. Oh, I will break down every door until the day I die. I am yours.
If you fall, I'll fall. Dit is top secret. Ja, dat weten we, maar we moeten even jij hoe het door. Ja, zijn je eigenlijk klaar? Ja, Ja, je bent klaar. puntjes op die. Ja, want Arnold die stond al klaar bij, die krijgt wel een song. En dan weet je boven mij. We zijn hier bijna uit de maat, maar bijna. Maar straks komt Sigrid het mij kan bij daar. Hoe is het met mijn cake? De cake is shit, tas. Maar je bent dan aan het Nee, we wachten totdat je hem naar binnen en dan... Maar ik ben haast weer. Ja, en hij had erin breed, ja. Maar hij is droeg. Oh, dat is mooi. Het is... Ik heb vannacht gekeken en beleefd. Blauw, blauw. Keer ik terug naar jou. Blauw, blauw. Blauw. Mag ik nog wel even wat zeggen, want ik heb het voor het hier in, ik heb 2 jaar waarom niet. Wat Jim je doet is echt fantastisch, hè? Siep had dat een paar weken waarom ik bij RTV NOF zat en dat zie ik in de krant. Wat Jim je doet is gewoon, denk ik, heel uniek. Wat Jim had de boel echt knap van elkaar. En ja, Jim hebben een heel soort luisteraars en kijkers. En ik vind echt magnifiek wat Jim hier deelt zetten. D'accord. Complimenten daarvoor. Wauw. RTV NOF, draait door, ze gaan ervoor. Siep ook een lekker likken van die cake mix. Hij kan het nu wel shaken, want hij krijgt niks. Van de koning, je beloning. Had ik dan de spellen meegenomen, anders waren wij toch nooit gekomen in je dromen. Niet gekomen. Yeah. Bouke en Hans. Hans en Bouke. Hans en Bouke. RTV NOS. Dus we gaan even lekker trots zetten. We gaan gewoon even testen wat het slimste is. Het doel is dat je hem zo volle mogelijk seconden al bij elkaar sprokkelen maten. Want de 2 beste teams... in tegenstelling tot wat er op televisie gebeurt, dan ben je de 2 slechtste spelers. Maar de 2 beste teams, die spelen dan aan de finale. Dus als de mensen kon, het lijst er voor direct uit. Dus Remco, maakt hij best van. En we beginnen altijd met een ronde die hier 6 jochen. Dat betekent iedere derde vraag levert 10 seconden alvast op. En iedereen kreeg alvast 60 seconden. Nou, welk dier ben de Canarische eilanden vandaan? Is het? Lekker. Ik denk naar een dolfijn. Nee, niet een dolfijn. Lise en Janneke? Papegaai. Nee, ook niet een papegaai. Dat is weer een hond. Wat weet je hem van bowling? Ga je gang. Strike. Ja? Bowlingbal. Ja. Baan, bal, pas. Pas. Tol van die pion. Ja, we halen pas. Dan gaan we naar Lise en Janneke. Ben nog 3 uur. Wat weet je hem ervan? Ga je gang. Kegels. Ja? Bowlingschoenen. Ja? Ik of pas. Pas. Pas? Oké. Dan mag je Arnold en Remco het nog proberen. Wat weet je hem nog? Ben nog 2 uur? Passen? Ja, pas. Oké. We do the math. We doen de math. En nou zien we dat onderaan zijn geëindigd helaas. Lise en Janneke met 125 punten. Ik vind het prima weer. Op tweede plaats Eva en Aafke. En de meeste punten voor Arnold en Remco. 291 punten. Ja. Om maar niet te jaren of te zien.
november. Is het dan wel weer een uitdaging 2020? Ja, dit is voor mij, de geest net, dat zei ik net. Nee. Maar ik vind het wel, dat mag Jammer. even wat leren weer nou. Oh, god. Ja. Pak mij een beet, als zat het in die liggen, man, heel Ja, goed. ja. Maar de tomme Ja. en de zesde vinger, heel simpel hier deel. Ja, daar. Welke? Nou, maak het natuurlijk maar niet, die of die. Ik zoek die dan. Oh, dan doen we die. En Ja. dan slaagt alles om. Alsjeblieft, een C-akkoord. Nou, Nou, fantastisch. dan kerst al een wereldhit maar scoren. Ja, echt weer? Welke? De vader Abraham, hè? Vader, welke? Vader Abraham. Ik bedoel natuurlijk het kleine café. Daar in dat kleine café. Ja, juist, ja. Die? Ja, maar hebben we nog meer? Ja. Oh, verschrikkelijk vind je dit? Ja. Oh god. Ja, leid ze maar. En dus die? Die. Een beetje treihokjes, ja, hè? die. Ja. Dus Op welke fret? Ja. ik heb helemaal stemt, maar... Dat er net, dan maak ik met spelen. Dus Die, daar, die. daar, en die eronder. En die daar. Ja, zo weer. Zal zo staan? Zo. Dat is de G. Dus als die een beetje omwisselt... We hebben tot zo'n uur, dus kerst even. Nou, dat kan nog een heel lange worden. Ja, oké. En dan is die. Nou, dan ga ik er al 2. Zo simpel als wat. Mag Ik zou zeggen, even zijn ding. Ja, Please call me in the morning now, so you can take me to that place. Baby, do you know what you did? You made my life worthwhile. Promise me you will stay. Walk with me mile after mile. So please call me in the morning now, so I see clearly your face. So please. Iedereen natuurlijk wel een leuk aardig ietsje nog meegenomen. Als dankje dat je hem je best binnen. Nou, Sure? wat lief. Ja, dat klinkt, dat vind ik allemaal... Bloemetjes. Allemaal bloemetjes. Hier is een bloemetje voor jou. Want jullie staan altijd voor ons klaar en nooit willen jullie er iets behalve YouTube-beelden voor terug. Kan het hebben, buiten. Nee, dat valt best mij toch? Bloemetje. Dat lief, dank je wel. Bloemetjes. Allemaal bloemetjes en Dank voor de gezelligheid. Alsjeblieft, jullie bedankt. Bedankt. En we zullen het... Deze kan ook maar even. Nooit vergeten.